Welkom bij je dagelijkse overdenking van Joyce Meyer. Fijn dat je luistert. Je mag Gods woord overdenken en je gebed uitspreken. Jouw overdenking voor 8 september. Als er goede dingen gebeuren voor mensen die jou gekwetst hebben. Het Bijbelvers voor vandaag staat in Matteüs 5, vers 45. Want hij laat de zon opgaan over slechte en goede mensen en laat het regenen over rechtvaardigen en onrechtvaardigen. Heb je ooit iemand een zegen van God zien ontvangen terwijl je het gevoel had dat zij het niet verdienden? Heb je ooit goede dingen zien gebeuren bij iemand die jou gekwetst heeft? Als iemand die je beledigd heeft een zegen krijgt, dan kan het aan je knagen. Tenminste, dat deed het bij mij. Totdat ik leerde hoe ik kon vergeven. De Bijbel zegt dat er goede en slechte dingen gebeuren voor rechtvaardigen en onrechtvaardigen. Als iemand die je gekwetst heeft een zegen ontvangt, wordt het nog moeilijker om hem of haar te vergeven. Maar je bent nog steeds geroepen om voor hen te bidden. Ik wil je vandaag bemoedigen om mensen die je gekwetst hebben te zegenen door voor hen te bidden, zelfs wanneer je je misschien beledigd of geïrriteerd voelt door hen. Als je bidt voor mensen die je gekwetst hebben, is het een keuze die je maakt. En vergeving is gebaseerd op je besluit en niet op je gevoel. Maar hierin is er ook genezing voor jou. Vergeving als leefstijl helpt je om meer als Christus te worden. Wanneer je het belang van vergeving inziet en begint te bidden voor zegeningen voor degenen die je gekwetst hebben, dan zal je hart genezen van bitterheid en zal je persoonlijke groei je leiden naar de zegeningen die God voor jou in petto heeft. Als je wilt, bid dan met me mee. Heere God, het is misschien moeilijk, maar ik weet dat ik moet bidden voor degenen die mij gekwetst hebben en hen zegenen. Ik besef mij dat vergeving een keuze is. Dus ik vraag u mij te helpen als ik kies te vergeven. In Jezus' naam. Amen. Bedankt voor het luisteren. Weet dat God altijd bij je is en je de hele dag door leidt. God zegen en geniet van je dag. Wil je meer tips voor je dagelijkse omgang met God? Meld je dan gratis aan voor de nieuwsbrief via onze website joyce-meyer.nl.